Dat ongeluk gebeurde op 24 juni verleden jaar op de Hendrik Algerwei in Ljouwert. De minnesgeester kwam op de linkerwijhelte en botste frontaal op een auto. Een man en een vrouw van 28 en 79 jaar kwamen om het leven. De verdachte zelf rekken zwier verwonnen. Nevens justitie had de man roekeleers rieden en wie hij onder invloed van cannabis, ecstasy en GHB. De cocktail van soft- en harddrugs die bij hem in het bloed zijn aangetroffen, hebben zijn rijvaardigheid waarschijnlijk, zeggen de deskundigen, nadelig beïnvloed. Nevens de advocaat van de verdachte is drugsgebruik likwijls net te bewijzen. De man ziet in vroljeskleren en mij ontbleert onderlief achter het stuur. En daar moet nevens justitie de oorzaak van het ongeluk inzocht worden. Hoofdoorzaak en de voor mij meest logische is dat de verdachte bezig is met een seksuele handeling. In dat geval is de gradatie roekeloos. Er zijn natuurlijk zat andere mogelijkheden, die ik ook niet hard kan maken, maar denk aan een blackout. De cliënt heeft toen hij in het ziekenhuis lag een hersenbloeding gehad. Het zou kunnen dat dat voor die tijd, vlak voor het ongeval, ook het geval is geweest. Wat denkt u van onoplettendheid, kijken naar de koeien links of rechts? De advocaat spreekt van een verkeersfout en vindt daarom de eerst van 2 jaar zelf te heeg. Hij pleit het voor een werkstraf.